Kroonvleeswaren kreeg het predicaat hofleverancier Utrecht terug commissaris van de Koning Arno Brok. Een bijzonder moment voor Elsenien. Dit is een ongelooflijk mooi predicaat. En waarvoor het staat, dat is duidelijk. Wij mogen dat ook commercieel aanwenden. Wij zijn ook voornemens om dan op onze producten subtiel mee te laten lopen. Dus ja, dan denken we dat toch wel weer een ongelooflijk mooie positieve boost aan onze activiteiten kan geven. Je verwacht dat als je daarmee begint van, nou ja, het is een embleem, het is een stuk waardering. Maar als je dan inderdaad met al de plichtplegingen en de officiële gebeuren, maakt het toch wel indruk. En het bijzondere is dat de meerdere generaties ook van de familie erbij zijn. En mijn familie is erbij, mijn vader is erbij. Dus ja, dat maakt het wel heel speciaal. Ik denk dat iedereen hier bijzonder trots op is. Want het is toch niet niks. Zo'n mooi predicaat dat krijgt niet iedereen. Ik vind het echt geweldig. Het krijgt als een beetje een kennelijke onderscheiding van als iemand een lintje krijgt. En dit is dus maar het lintje van een bedrijf. Maar dit is volle minder. Hè? Dus in de totale skiernis van Friesland hebben maar 30 bedrijven dit kregen. Dus ja, het is haast uniek te nemen. Al helemaal voor de gemeente Dantemadiel. En dat maakt het extra bijzonder. En ook voor dit dorp, de Westerheen. Deze dag kan van mij niet kapot. Echt niet. Naast het predicaat wie er nog een bijzonder moment. Het boek 150 jaar Kroon kwam uit. Dat boek vind ik ook helemaal geweldig. Het is namelijk echt een boek over 150 jaar Kroon. En dat houdt dus in 150 jaar lang ondernemen. Het houdt ook in 150 jaar Groningse nuchterheid. En dat houdt natuurlijk ook in 150 jaar vooral heel hard werken. In die 150 jaar is het merk Kroon een aanmerk geworden. Het hart van Kroon, buitengewoon, hè? Het lijkt overal in alle supermerken van Nederland. Ik haal je het generaal mijn vlees bij de lokale slachter. Maar ik kom zo nou en dan wel eens bij de Friese supermerk van Cels. En daar lijkt het ook. Dus het is een bekend merk. De kracht is wel, denk ik, een stukje herkenbaarheid. En uiteraard de smaak, de beleving. Het is toch een prachtig product. En als het al 150 jaar zichzelf heeft bewezen en het is nog steeds op een niveau waar we nu zijn en we kunnen nog verder uitponden bij wijze van spreken. Dus, de kracht is gewoon geweldig wat mij betreft. Ik vind het geweldig, mooi merk. Ik denk dat iedereen een moord zou doen voor zo'n merk. Koninklijke Kroon. Mooier is dat toch niet?